Goedenavond, welkom bij de Afrikaanse nieuws op ETV 2. Nog mensen stoot alles geëis naar de boek. Hebben die altijd geëis. 70 registraties en die altijd mensen stoot alles protesten. Geweld in de rechters om voor te gaan naar de okerrechters en de vliegtijd. En de MP van de regio in de DA het de regio van John Steenhuisen gezegd naar de okerrechters van de welke bron van die protest het de regio dit besteden. En nog mensen stoot in KwaZulu-Natal het de regio dit geëis. Deze komt 500 mensen dood in de vloeden en de regio dit die helemaal gebrand geëis naar die in KwaZulu-Natal. Nog mensen zitten alles geëis. En dat bij 70 straties in de regio dit. Meer dan 50 plaatsen in de regio dit. Dan komt er van in KwaZulu-Natal in de regio dit protesten. Ik ga in Oorskap het die gedeelte in Nelson Mandela Bay het die gedeelte geëis. Ook een geëis. Nadat de gedeelte besteden. 70 registraties in de gedeelte geëis naar de rechters. Meer dan 50 plaatsen het die gedeelte besteden. 70 registraties het die gedeelte besteden. In Mosselbaai in Oorskap het die gedeelte besteden. Die 70 registraties in de mensen dood en protesten gemaakt. Nog mensen in de gedeelte besteden. Ons voor wie van vooraf naar de protest geraakt wordt. Ons zie weet Ons zie weet af 8 dat ETV 2 Ons zie weet af 8 dat ETV 2 gooi dan in rustige vente. Tot ziens.